In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Bon Simang en fijn dat u weer kijkt. We beginnen met het belangrijkste nieuws in het Nederlands. En we beginnen met een bericht over de kerk. Die ziet graag verbetering in het vieren van carnaval. Dat heeft Monseigneur Louis Secco gezegd. Vandaag schrijft de Extra erover. Het is ook het voorpagina bericht van de krant. Carnaval, prachtig feest. De kerk heeft daar nooit iets tegen besloten. Maar er zijn bepaalde aspecten van het carnaval die wel aan verbetering nodig zijn. En dan gaat het onder meer over de wijze waarop sommige mensen met elkaar dansen, over de teksten van sommige liedjes. Het is niet allemaal even fraai en het zou wat hoger niveau mogen hebben. Aldus Monseigneur Louis Secco, het zijn mijn woorden. De Monseigneur zelf gebruikt heel voorzichtig de manier waarop hij zegt dat op sommige momenten de degradation, dus het niveau wat hoger zou mogen van carnaval. Maar voor de rest is er verder geen bezwaar tegen het grote volksfeest. Maar mensen zouden zelf moeten nadenken of dat de manier is waarop ze zich op de openbare weg willen begeven. APVO strijdt voor ambtenaren FKAK. En daar gaat het over de ambtenaren van het Fundación Cuido de Ambulance Curaçao. Die zouden ambtenaren moeten zijn en dat is nog steeds niet gebeurd. En daarom zegt de APVO dat de regering daar snel verandering in moet aanbrengen. Minister van Financiën, Javier Silvania, zou volgens de vakbond daarvan op de hoogte zijn. En wil de zaak nu onderzoeken, terwijl de vakbond meer snelheid verwacht. De minister zelf heeft vanochtend op Facebook laten weten dat hij niet begrijpt wat het probleem van de APVO is. De minister is op de hoogte van deze situatie en werkt eraan. Maar waarom heeft de APVO zo lang niks voor de mensen van de Fundación Cuido de Ambulance gedaan? Zo vraagt de minister zich af. Minister Sijntje in opspraak, tenminste, als we sommige media mogen geloven, is er binnen de PNP een felle discussie over gedrag van Rui Sandro Sijntje van Economische Ontwikkeling. Het gaat allemaal over een voice note die rondging op sociale media, dat Rui Sandro Sijntje zich bij de ingang van een discotheek niet zou willen laten fouilleren, dat hij gedronken had. Sijntje zelf zegt dat het allemaal roddel en achterklap is van politieke tegenstanders. Dat hij op dat bewuste moment helemaal niet gedronken had. Binnen de partij zijn er mensen die vraagtekens zetten tegen de wijze waarop Sijntje in het nieuws komt. En partijleider Roedmilde Lamoni Cecilia heeft tegen het Antilliaans Dagblad gezegd dat ze betreurt dat partijinhoudelijke zaken op straat zijn komen te liggen. Dan werkzaamheden bij de Aruba-straat. Die zijn vanochtend begonnen en vandaag tot en met vrijdag zal er gewerkt worden bij het kruispunt Aruba-straat, Frederikstraat, Hoogstraat. De verkeerslichten worden vervangen door LED-verlichting en er zal worden gewerkt van 8:30 tot 11:30 's ochtends en van 2:30 tot 4:30. Dat betekent dat de stoplichten daar niet werken. En zoals we weten is Aruba-straat een straat waar helaas heel veel auto-ongelukken plaatsvinden. Er wordt dan ook een dringend beroep op automobilisten gedaan om zich rustig te gedragen als ze daar rijden. Niet te hard rijden. Let op de borden, want als er geen verkeerslichten zijn die werken, dan gelden daar de regels van het kruispunt. We hadden het al even over carnaval gehad. Er zijn verschillende aanhoudingen verricht tijdens de Marcha Juvenil die gisteren werd gehouden. In de straten van Otrabanda zijn verschillende mensen met drugs aangehouden. Ter hoogte van Samira is een man aangehouden op een scooter zonder papieren. En later is ook nog aan het eind van het carnaval een scooter aangehouden die drugs in zijn bezit had. Maar de politie zegt dat over het algemeen de mensen zich keurig hebben gedragen, afgezien van deze kleine incidenten. En dan gaan we naar de optocht zelf, de kleurrijke Marcha Juvenil. Niet alleen maar aandacht voor de politie-inzet, maar vooral ook voor de festiviteiten. De kinderen hebben genoten. Het is de eerste grote optocht van het carnaval. En het was kleurrijk, zoals mag worden verwacht. En het was vrolijk. De extra meldt, en dat is een beetje een navolging van de woorden van de bisschop, dat er nog wel moet worden gekeken naar sommige teksten. Die zijn niet altijd even adequaat voor de kinderen. En de geluidslast. Het volume van carnaval is soms heel erg hoog. En dat is voor de kinderen niet altijd gezond. Dus ook daar moet aan gelet worden. Maar dat is een opmerking die in de extra te lezen staat. Dan gaan we nog naar Bonaire. Dat eiland gaat gebukt onder een vliegenplaag. Tenminste, dat schrijft de website Bonaire nu vandaag.
Veel inwoners geven aan nog nooit zo'n grote vliegenplaag te hebben meegemaakt. Er wordt steen en been geklaagd over de overlast. En opvallend is wel dat de overlast van vliegen dit keer niet beperkt is tot de omgeving van de landfill, maar op veel meer plaatsen op het eiland. Een post op sociale media in het weekend leidde tot heel veel reacties. Het is dus een groot probleem. Er is een eerste onderzoek gedaan door de afdeling Toezicht en Handhaving, maar dat leverde geen grote inzichten in over de oorzaak van de huidige overlast. Maar vervelend is het wel. We hebben even een korte break en zo zijn we terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, para mim Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos just 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de ao menos 120 cubos por hora. Curta explicação de Ready Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de a planta e não dengan truck. En we beginnen met Sint-Eustatius, want afgelopen vrijdag is in de Rijksministerraad akkoord gegaan met een brief die zal worden gestuurd naar de Eerste en Tweede Kamer. Als dat eenmaal goedgekeurd is, dan wordt dat ondertekend, een royal decree, dus de koninklijke ondertekening. En dan is het weer, als alles goed gaat, business as usual op Sint-Eustatius. Zoals bekend heeft in 2018 de toenmalige staatssecretaris Raymond Knops ingegrepen in de democratie van Sint-Eustatius. De eilandsraad werd opzij geschoven, er kwam een regeringscommissaris. Nu, meer dan 6 jaar later is het dan eindelijk tijd dat de situatie, de democratie weer hersteld is. Tenminste, als de koninklijke besluit daartoe wordt getekend. En daar is de tijd voor het parlement om erop te reageren tot 6 mei. Dus in de loop van dit jaar moet de situatie weer normaal zijn op Sint-Eustatius. En daar zijn de politici uiterst tevreden over. Het heeft lang geduurd. En het is nu natuurlijk de vraag hoe het verder gaat met het eiland. Maar niemand heeft er problemen mee. Niemand heeft er twijfels over dat de situatie weer goed zal gaan op Stesia. Dan gaan we naar Chili toe, want daar heeft het land te kampen met ernstige bosbranden. En er zijn al meer dan 110 doden gevallen. Het dodental loopt nog steeds op en volgens de autoriteiten zijn er nu 112 mensen omgekomen, maar dat kan dus nog stijgen. Meer dan 1000 huizen zijn al verwoest en het leger is ingezet om de hulpdiensten te ondersteunen en te helpen met de evacuatie van inwoners van de kustregio's, waar de branden al verschillende woonwijken in de as hebben gelegd. Mensen blijven vaak te lang in hun huizen, zegt de autoriteiten, en moeten eerder weggaan, want het vuur kan heel snel naar de huizen gaan. Er is volgens de brandweer niet de vraag of de branden zijn uitgestoken, maar ze zijn ervan overtuigd dat er hier te maken is met pyromanen of andere manieren waarop de branden zijn aangestoken. Er is nog veel werk, de branden zijn nog lang niet geblust en de autoriteiten zijn bang dat er nog meer doden zullen vallen. Dan gaan we naar een video van Caribisch Netwerk over het Daily Meal Program.
Het Daily Meal Program kijkt met voldoening terug op het afgelopen jaar. Daar werden heel veel warme maaltijden bereid voor mensen die het nodig hebben. Het gaat om 200 maaltijden per dag. En volgens Anneke van der Gulik, voorzitter van de stichting Daily Meal Program, moet er ook dit jaar weer voldoende geld binnenkomen om te zorgen dat de mensen die het hardste nodig hebben ook daadwerkelijk een warme maaltijd krijgen. Kijk naar de volgende reportage van Kim Hendriksen. Het is erg, maar in het Koninkrijk der Nederlanden is het dus zo dat hier op Curaçao en nog een paar andere plekken binnen het Koninkrijk gewoon dit stukje niet goed geregeld is. Het is een groep die echt zeer onder de armoedegrens leeft. Ja. De Daily Meal Program zet zich al 3 jaar in voor de meest kwetsbaren in de samenleving. Voor de mensen die geen geld hebben om iedere dag een warme, gezonde maaltijd op tafel te zetten. Ze verzorgen 3 keer per week een warme maaltijd die wordt gekookt door vrijwilligers uit de buurt. Ja, 50 weken, 3 keer per week, 200 maaltijden per dag. En ja, dat is goed gegaan dankzij enorme donaties waar ik me vooral hard voor maak. Maar we moeten ook weer onze dank uitspreken aan de vrijwilliger. Dit is 1 vrijwilliger van de 8 die in de keuken staan. Dat is Janet. We hebben hier een heel team om ons heen. Dankzij deze vrijwilligers kunnen wij dit doen. Deze mensen zijn zelf allemaal uit de buurt. En ja, zij zorgen ervoor dat we koken. Ze beginnen om 8 uur met snijden. En om 9 uur met koken. En dan nu zijn we aan het eind van de ochtend zijn we bijna klaar met koken. En gaan we het eten opscheppen wat zo meteen wordt opgehaald. Op maandag, woensdag en vrijdag. Ook in 2024 gaat de stichting door met het verstrekken van de warme maaltijden. Ik hoop dat we wat meer donaties krijgen. Want ik denk dat wij toch zeker nog wel, we moeten dit gewoon door blijven doen. Het blijft behoefte. Wat ik al zei, rond de 200 mensen. Niet is het altijd dezelfde. Wisselt, gaan mensen af, komen mensen bij. Maar ja, hoe ik dus zie is dat ik een heleboel mensen hopelijk een machtiging van hun kan krijgen. Dat ze iedere maand bij wijze van spreken 100 gulden overmaken. Of 50 gulden, of 20 gulden, of net zoveel ze kunnen missen. Zodat we op die manier gewoon verzekerd zijn van een bedrag waar we kunnen koken. En daarnaast zijn we druk bezig met het vernieuwen van deze keuken. Dat is een van de doelen van het komende jaar. Dat we daar ook mee door kunnen. En ja, met hetzelfde team. We hebben een heel sterk team van vrijwilligers. Onze coördinatrice die zorgt ervoor dat het team gemotiveerd en elke keer weer aan de gang is. Dat is een heel team. En ja, zonder deze mensen kunnen wij dit niet doen. Ja, dus jullie kunnen alle donaties ook in 2024 heel goed gebruiken. Ja, absoluut. Absoluut. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens. Dag.